voor langdurige zorg. Minister De Jonge die over de woningmarkt gaat. Deuren dicht. Daar is ook de laatste Beter voor het minister. plaatje. We horen het geklik van de fotograaf ook. Ja. Het zal toch altijd een foto zijn waarbij we terugdenken aan de coronapandemie. Die het land in dit tijdsgevricht teistert. Ja. En de afstand tussen de mensen is anders dan op eerdere foto's. Mark Rutte stond ook op de foto van de vorige 3 kabinetten als enige. Hij is echt een politieke overlever, kan je nu denk ik wel zeggen, waar hij in 2010 nog de jonge premier was, die in de jaren daarna heeft bewezen dat hij met allerlei partijen coalities kon sluiten, akkoorden kon maken, dingen voor elkaar kon krijgen. Staat hier nu nog als enige een politieke overlever met een nieuwe club. En hij zal in een lastige tijd, met veel corona-onrust, de relatie tussen overheid en burger moeten gaan herstellen. Dus dan gaan ze terug naar binnen. Zit daar nog een volgorde in? Of is het de Ik denk laatste wie dichtst bij de deur is. Ja. Het was anders ook wel anders. Hè? Vroeger zat er ook nog iets in. Eigenlijk de koning als eerste met de premier bij vorige bordesscènes. Maar waarschijnlijk is dat nu niet handig om dat zo te doen. Dus hebben ze dat deel van het protocol even losgelaten. Normaal, denk 4 jaar geleden stond er ook publiek nog bij. Op afstand. Ja, nu horen we nog van 4 jaar geleden publiek, dat maar het publiek hier aan het hek stond. We horen wel sirenes nu, het protest. Ja. Er is een lawaai-protest op dit moment ook aan de gang. Gaande iets verderop hier in Den Haag. En dat heeft alles te maken met de coronamaatregelen waar natuurlijk regelmatig tegen gedemonstreerd wordt. Ja. En wat ook wel duidelijk maakt dat dit, waar dit kabinet mee te maken heeft. Ik denk dat het een kabinet is dat het vertrouwen van Nederland echt weer moet gaan herwinnen. Je merkte dat ook, vind ik, de laatste tijd vooral aan premier Rutte, maar ook aan alle nieuwe ministers, aan de vicepremiers. Dat ze zeiden, we moeten onszelf nu niet op de borst gaan staan kloppen van wat een mooi team en we gaan fantastische dingen waarmaken. Nee, geen woorden, maar daden wordt er dan bij gezegd. We moeten het gaan laten zien. En we gaan ze dan vanmiddag al als eerste doen? Ja, nu gaan alle ministers naar hun nieuwe ministerie, waar ze kennis maken met de ambtelijke top. En waar ze officieel de overdracht krijgen van de oud-minister. Sommigen moeten dus eerst naar het ministerie waar ze eerst minister waren en daarna naar hun nieuwe ministerie, zoals bijvoorbeeld minister Hoekstra. En daarna is er al een eerste ministerraad, een officiële ministerraad, waarin normaal er zullen wat algemeenheden en lopende problemen worden besproken. Maar verder wordt daar vooral de regeringsverklaring voorbereid. Want het kabinet kan pas echt aan de slag en echt gecontroleerd worden door de Tweede Kamer als ze eerst in de Tweede Kamer de regeringsverklaring afleggen. En opmerkelijk genoeg is dat niet deze week al, maar staat hij voor volgende week dinsdag en woensdag op de agenda. Nou, jij blijft natuurlijk ook heel van dichtbij volgen. Dankjewel, Alexander, voor heel je uitleg vanochtend. Tot zover de beëdiging van het kabinet Rutte 4. De premier, de ministers, de staatssecretarissen, ze gaan dus nu allemaal aan de slag. Ze kunnen gaan beginnen. Wij hebben nog een speciale uitzending vanavond, terwijl het protest, het lawaai nu pas echt begint toe te nemen, nu ze binnen zijn. Vanavond na het 8 uur journaal om 8:30 nog een speciale uitzending van de NOS met Saïda Magé en Ron Vrezen. Zij stellen dan nog een keer